echt gewoon van gedroomd en het is nu uitgekomen en het is zo mooi. Het is echt geweldig. De Oranje Dames waren heer en meester vanmiddag in Den Haag. Na een minuut of 10 brengt Maartje Pauwme van hockeyclub Den Bosch Oranje op voorsprong. Ze benut een strafbal. De 2-0 komt op naam van Kim Lammers. Australië probeert de treffer nog af te keuren via de videoscheidsrechter, maar die telt hem gewoon. Het compleet oranje gekleurde Kyocera-stadion gaat uit het dak. In de tweede helft krijgt Nederland nog een paar mooie kansen, maar gescoord wordt er niet meer. Met nog maar een minuut op de klok verzamelen de dames aan de kant zich alvast. Met 2-0 wint een sterk Oranje de wereldtitel. Directe kampioen, dat is misschien nog een ander statement, hè? Want Oranje was oppermachtig. Ja, ik denk dat we 2 weken lang hebben laten zien dat we echt heel goed kunnen zijn. En ik vind het vooral heel knap dat we ook in de halve finale, in de finale hebben neer kunnen zetten wat we kunnen. En je ziet soms dat in de halve finale het spel iets minder wordt en dat het gewoon spannend wordt. Ik denk dat we weinig in gevaar zijn gekomen tijdens dit toernooi. En we hebben gewoon vandaag weer een prima wedstrijd neergezet. We zijn geen moment eigenlijk in gevaar gekomen. Dus echt super mooi. En dan mag je echt gewoon heel trots zijn. En ik ben gewoon zo blij dat dit gelukt is, gewoon in dit stadion, in eigen land, wereldkampioen worden, is te gek.